Welkom meisken alweer bij Lettergek. En wat hebben we er zin om nieren het nasket us. Het is geweldig. Want we hebben dit keer in ons programma, het is net zomaar een programma dit keer, we hebben ons nieuwe deputaire voor cultuur. Nou, en die had wat mee te delen, dat kan ik je wel vertellen. Het is namens Aboriginal. Aboriginal, welkom. Het is een prachtig kleurenmeisje. Schitterend. Hij werkt hier al jaren aan een Friese academie. Ze wil mij eens net kwijt. Maar hij zei, ik doe alles voor de Friese literatuur en de taal. Oh, het is een prachtig meisje om te zien alleen al. Aboriginal, welkom. Ik ben tegen vereren. Nou, dat is mooi om te jaren. Het is geweldig, prachtig. En jou zullen uiteenzetten met een heel nieuw programma vol vuur van de cultuur. En dat is mooi en het is geweldig. Je hebt al een plan ingebracht en dat hier benam over Friese taal. En jou willen graag, had begrepen, dat alle schreeuwen voor het volk. Dat het een nieuwe kant op gaat. Eigenlijk heel, het lijkt traditioneel, maar het is in deze tijd, het is eigenlijk hartstikke nieuw. Wat willen jou nou correct met de Friese taal en literatuur? Nou, ik moet maar zeggen dat met het volk ook onder. Stek er nou hier op, Abe. Ik zou zeggen, neem een sigaartje uit mijn doos. Dat is mooi, dat is lekker. En ja, het is, er zijn heel wat deputeren West. Maar we gaan eigenlijk nog niet een dream deputeren gewoon. Dat is prachtig om te horen, het Friese volk dat dreamt. Dat dreamt terug het leven gaat, terug de bewoorden eigenlijk. Ja, die dreamcultuur die jou mijn naam hebben, wat houdt dat nou eens in? Nou, dat zie ik vertellen. Lekker koesten. Nou, hij leidt er sanafelijk bij, dat mansje. Dat, ik zal maar net verder gaan. We eindigen ons programma van deze prachtige, mooie kop, deze man. Oh, het is schitterend, het is prachtig gewoon. We eindigen met zijn favoriete liedje, met begeleiding van de didgeridoo-da, didgeridoo-day. Het is, nou, je meer maar een volgende keer bij Lettergek en vanzelfsmeesken. Lekker koesen. Het muziekje terug de barren, dit is alle jaren vaak. Ram bam bam, slag de trommelen, elke kind weer. Jan Baksen is een lied verneemt station. Alle jongens, alle vankes jongen mij. Het is een lust als je hele liedje het werken, dat is al.